Ja, dat hebben we alles gehad, hè. Ja, wat heb je nog meer gehad dan? Dat hebben we alles gehad, hè. Ja, wie kom je ook maar gewoon toevallig langs? Ja, dat heb ik niet gehad. Dat begrepen we allemaal. Ja, het is te leuk om niet even dan te stoppen. We zitten toch bij de bazin weer. Oh, dit is de bazin. Zo. De enige vrouw in het gezelschap. Dan moet je de bazin zien. Ja, we doen het allemaal. Dag Bas. Hoi. Hoi. Ellen. Hi. Hi Ellen. Oh, wat een mupkes. En er wordt eindelijk wat extra aandacht nodig. Ja, daar hou inderdaad. Je hebt last van dunne ontlasting, dus dan ga je er inderdaad geen voeding gegeven. Je hebt extra voeding. Oké. En wie heb je dat, want dat wordt toegediend met een soort van... Met een dikke spuit en dan doen we dat oplossen in water. Een soort dextro-energie, maar dan voor scherp. Dan weet ze een beetje welke kant ze uit moest denken. En ja, dus dan hou inderdaad dunne ontlasting. Dus dan hebben we daar iets bijgespijkerd in het stukje vocht. Zodat we dadelijk wel goed blijven drinken. Oké. Maar als ik aan Dextro Energy denk, dan denk ik weet je wel aan sportieve dingen. Maar Nee, als ze aan de racekaart best, dan moest ze toch juist niet aan de energy gaan. Nee, maar dan moest je natuurlijk wel vocht binnenkrijgen. Ah, oké. Ja, dat En, is en inderdaad... dat stofje geeft natuurlijk wel de sperre om te gaan drinken. Kijk. En waar is ze nou? Is dit er tussenuit? Ja, nee, gegaan, het of, zit er tussenin, maar ze hebben allemaal een rode streep op de kop omdat we ze gewacht hebben. Dus maar je weet welk nummer het is en vanavond komen we terug en dan kijk ik voor wie met de mes. Oké. En wat zei ze nou? Ze hebben een rode streep, omdat? We hebben ze gewacht, omdat ze natuurlijk ook wel eens een keer ontworpen moeten worden en dat moest op gewicht doen. Oké. Dus je kunt niet iedere shop hetzelfde vloeistofje geven voor de ontwarming. Dat gaat echt op het gewicht. Is dat het Dat is weegapparaat? de woord, Ik wou net zeggen, Juist. wie weegt ze een schoop? Is het met zo'n ding wie ze een koffer Nee, op... nou ja, de hubs natuurlijk echte schapen wegen. Dan lopen ze in en dan worden ze gewaagd. Maar vier doen het nog gewoon, verpakken ze op en dan tellen ze op en dan zetten ze op de waag. Oké. Ellen, waar is ze bezig vandaag? Mijn maan en mijn schoonpap. Oké. En dat zien ook echte landslui die van het land leven halen? Klopt, ja. Want wie is zich dan in de schurp terechtgekomen? Ik kom zelf van de koeienboerderie. Erin komt een pap hij een aantal schaap en wie we samen zijn gewoon wonen. Inderdaad, zie we de schaapskudde gaat gewoon uitbreiden. Ja. Goedemorgen. Goedemorgen. Hallo. Bas. Reinhold. Reinhold. Ja. Kijk. En wie heeft die in de pap? Jan. Jan. Dat is de man van de... De werker van ons. Ja, dan geeft nog wie de brandweer, hè? Ja. Het er ook wat Dextro Energy gehad. Dat weet ik niet, want om hem vanmorgen gewoon weet. Wie zag zich over de brandweer? Dus anders zet ik het niet dadelijk op het thea. Oh. Ja, als ik dat weet, had je ook stalen nu aangedaan. Maar je ziet ook wel immers de van Schurpheld. Ik ben de pap van... Ja, dat weet ik. Ja. Maar Ik heb helemaal shop gehad. Ja. Toen. Wie leuk is, dan denk ik dat er ook wel wat kennis zit bij... Ja, het was overgedragen. Hè? Ja. Die open in de leer geweest. Ja. Hè? Maar het is ook wel leuk als er een schoondochter is die ook in de Ja, schurp dat haal zit. je genoeg. Wat bleef? Zeg, zij dat haal je genoeg met Hey, maar Dick is altijd tussen de koeien gezeten. Hè? Ja. Was dat ook, komt zo'n groot gezin? 3 kinderen. Oké. En zoekt zich door in welke... Nou ja, Was ik de jongste, de middelste? Nee, ik word de middelste en boven mij gewoon een broer en onder mij gewoon een broertje. Dus ik word wel het meisje voor in het huishouden, maar goed, de wet wel wie alles een beetje reilt en zeilt natuurlijk. Serieus? Wordt dat toen toch nog... De Joostoes wordt het wel wat meer. De jongens die geboeten het werk en meisjes worden meestal voor binnen. Had het ook wel boeten met, maar... Oké. Ja. En waar is Reinhold dan ooit tegengekomen? Nou, is het een bijzonder verhaal? Nee, nou ja. Nou, ja. alles is bijzonder. Alles is bijzonder. Alles is bijzonder. Ja, daarom maken we dit programma al Ja. zo lang. Hè? Ja. Alles is bijzonder. Precies. Wie gaat het vertellen. vertellen? Ellen. Maar ik heb, nou, Renat geen vertellen in Mechelen bij Roenezen. Oh, wie? In de tanden van Roene, ja. Oké. Ging En op stap. ik kreeg het kapot gescheurde t-shirt van Reinhold in die gezicht.
Geen het Ik wel heel stink braaf, dat stinkt zo goed kostuum. Nee, niet zo goed kostuumje. We stingen gewoon in het groot hummen, ja, want we zouden eigenlijk ergens anders her gewoon op stap. En op het laatste moment gingen we toch naar de tanden Mechelen naar Roenezen. Dus ik stink daar misschien, ja, gewoon het grote hummen, zou je maar zeggen. Het zondagse hummus, zeg ik uit. Niet op de Roenezen outfit, zou ik maar zeggen. Dus iedereen stond ik sowieso Dus al aan te ik kijken. sting er een zo beetje van, achteraan. Dit is geen van hier. Maar goed. Dus Rowenhezen wordt niet in eerste keus. Deze avond. Nou, we gingen met de groepje. Ja. Achteraf gezien En wel. dan nee. Ik ging altijd met een groepje en op een gegeven moment, ja, we zeiden de meerderheid van, ja, we gaan door eens anders in. Ja goed, dan Ja. is ze met daar. Dus dit stond een beetje gereserveerd ergens op een plekje. We stingen achteraan, ja. Ja, en ik weet niet of... wat, nou, dit kan toch... Oh, nou... Kreeg je niet veel. Nee, ik kreeg er niet veel. We kunnen er wat tegen. Hè? Ik denk even aan Sander Ja, met daarom zijn... is de met zijn apparatuur. wil ze even onder de boom gaan staan of zo? Ja, zullen we dat even doen? Ja, ken dat. Ja, kijk, dit zijn fijn lui die denken met ons mee. Ik moest alleen kijken even hoe ze loopt. Een beetje. Dan heb ze het echt onder de schoen. Nou, dit scheelt. Dit scheelt. Ja, de blaaier zitten nog Hey, op. maar toen, hij stond er dus een beetje gereserveerd ergens met zijn fijn hummen. En wie viel het eerst bij de ander op? Ik hem. Ik dacht, oh, dit is wel een aardige jong. Ziet Ja. wel aardig goed. Ja, Ja, en toen netjes. Een nette Ja, jong. Ja, net hem aan. Nou ja, Ja. goed. En toen hij er inderdaad lui bios in de groep die hem kostte van Douwen is dat toen gegaan. Ja. Ah, oké. Ja, dat was de ingang. Ja, Dus ja, dat is altijd handig als er dan een ingang is. Hè? en dat is 30 jaar geleden, ze gaat nu. Oh, Ja. leuk. Wow. Dus je kent elkaar van haver tot gort. Ja, ongeveer, ze gaat. Ja? Ja. Ja. En nog steeds gelukkig? Ja. Ja? Ja, absoluut. Ja, maar dat is toch Moest het Het zelf mooiste wat maken, er is. Bas. Moest het zelf maken. ja, iets met Met de slingers camping de ophangen, Beende, hè? ik weet niet of ze daarvan gehoord hebben. Wat bleef? Camping de Beende, Wat is er mee? ja. Beheerder. Ah Dat ja? is de beheerder. Dus een campingbeheerder? Ja. Ja? Ja, niet te druk zeggen. Niet te druk zeggen. Ik mag geen reclame Nog maken. reclame maken. Kijk, nou hoef ik het dus een keer niet te zeggen. Ja, maar doe het rijst hem dan. Hè. En dan komt er iets heel raars. Komt er dan. Dan is ze denken van, camping heb ik nog niet van Ik zeg alleen dat dat ook de basis van de camping de Beende. Reclame maken Nee. Oh, leuk. Camping. Wat, is het een grote camping of een kleine Nee, camping? het Is het een boerderij? Boerderijcamping. Toch niet bij die een elderlijk hoes? Nee, Nee? hij was zelf begonnen. Oké. Ja. In Olsbach. In Ja. Olsbach. Betekent dat dat Stig ook een beetje beheerder is? Mijn vrouw deed het grootste deel. En veel doet ik al een spandiensten In het met weekend. met opa ongeveer eromheen. En het weekend dat open erin het helpen. Het weekend had er vrieven zijn baan. En dan mocht er mee assisteren. Oh, wat duizend verder nog dan? Een agrarisch adviseur in de akkerbouw. Oké. Zien dat ook wel eens slecht nieuwsgesprekken? Agrarisch adviseur. Dat ze tegen een boer zegt van misschien is het beter om te Ja, stoppen. Nou, dat. Nou nee, de wereld is meer bezig met de teeltaangelegenheden. Dus de gewassen zelf, de teelt van de gewassen. Dan zeg ik door niet zozeer de 6 over het totale bedrijf, ja, bedrijfsbeëindiging en dat soort zaken. Nee. Dat doe ik niet. Oké. Nee. Het lijkt me wel dat je een leuk leven hebt met heel veel afwisseling. Voor mopperen niet. Nee. En Nee. dan, wanneer gaat de camping dicht? 1 november. Eind november. Oké, en wat daar sticht dan? Want hij heeft dan zijn baan als agrarisch adviseur. Jij stikt dan de ganse winter Ja, je ligt de Peuningen of ganse zo bij winter op het de haardvuur? stretcher. Ja. Op de Nee. stretcher? Nee joh. Nee ja goed, in de winter komen de sjerp naar binnen en die gaan dan lammeren. En dan is dat mijn taak in de winter. En wel nieuwe ontwikkelingen voor de camping. Ja. Bedenken en Ja, vertel, dingen eventueel. vertel. Ja, nee, maar goed, dat is Wat wel. speelt er? Nou ja goed, weet je, ieder seizoen bijvoorbeeld vorig jaar was een heel naatseizoen. En dan ga je eens kijken wat kunnen we voor een aanpassingen maken. Of stel dat het volgend jaar weer zo naad wordt, wordt het gewoon lekker lup. En die passen we dan in de winter aan, want dan is het natuurlijk toe. Ja, Ja. want ik zie door die pallets liggen, daar wordt Jan net mee bezig. Heb je dan nog een veel pallets op de camping? Voor dat de Nou, mensen ja, voor de we hebben- caravan het... Nee, geen pallets, maar we hebben wel inderdaad eventuele van die plastic rekken wat ze kunnen neerleggen. Maar hoofdzakelijk hebben we gewoon bij iedere plek wel iets verhard.
Want ik ken verhalen van camping-eigenaren, dat ontstaat dan gewoon ruzie bij kampeerders. Weer het eerste de pallet Nee, eten. dat is bij ons niet in de orde. Was in een orde. Nee, op ieder plek bij ons heeft een verhard tegelplateau, dus er staan altijd de wel de vuurtaan de opzet of vuurtaan op de luifel. Heb ik laatst aan ook gehad op een camping en ik moet zeggen, dat is fantastisch. Hmm. Zo'n tegelvluurtje, Dat is al zuiver en druig. ja, dat Als scheelt je een een... mat niet doet te gooien, Ja, ga eens met de basem er doorheen en verder. ja, en de host niet bang te zien dat ze dich beschuldigen van glamping. Hè, want een tegelvloertje, dat is nog best basic. Hè? Ja, Ja. dat ken ik. Ja. Ja. Wat is het, even afgezien van het weer, wat is hetgene wat het meeste bij kampeerders speelt als ze op de camping stonden? Het sanitair, Schoon denk ik. sanitair. Het zuivere sanitair is wel de doorslaggever. Ja, Zuiver en ook wel modern, want dat is een... Kijk dat nog? ja de tijd zit erop. Ja, goed zo. Ja, nee, maak even die zin af nog. Schoon sanitair, want... Nou, schoon sanitair, dat vinden ze wel heel belangrijk. Ja. Ja. Een van de voornaamste punten. En er is een van de voornaamste vrouw van die dat zo op de vinger duwt. Het moet netjes zijn, het moet proper zijn op de camping.